Cambuur speelde in de wedstrijd in Den Bosch nog maar rouwbanden. Daarna eens zo'n verstoorde Frits Korbach, de trainer werd Juster cremeerd. De wedstrijd in Den Bosch, dat weer de wedstrijd van de goede bedoelings. Maar die goede bedoelings die kwamen er bij Cambuur absoluut net uit. Den Bosch is de ploeg die het volle meer fanatisme onder de leidt. En hier had keeper Bizot een beetje mazzel dat dit schot van Brakel over de goal gaat. Vrije trap dan van Cambuur. Via Erik Bakker brengt de bal heeg in de sectiemeter en er is Melvin de Leeuw. Maar een gewaagde kopbal zo'n je ze kennen, want na zijn Brutse Noord, zijn AGOVV, speelde er een part van de wedstrijd nog maar een gezichtsmasker. De trainers van Cambuur zorgen dat het al hier nog net van een lijn dakje gaat bij de Jouters. Hier de kopbal van Martijn Barto, hier ook een beter lot verzinnen. Barto hier een basisplak, juster in de wedstrijd in Den Bosch. Maar het binnen de Bossenaren die eigenlijk meer druk willen te zetten op de defensie van Cambuur. Let op, Melvin de Leeuw is een onvaller en zet hier de sliding in op de opkomst van Buren. Is het een penalty of is het geen penalty? Nee, zo besluit scheidsrechter Hichler, maar Cambuur had hier op zijn meest toch wel enige geluk. Het bleef 0-0. Maar het beeld van de wedstrijd verloor het net. Cambuur voetballen wat apathisch en liet het initiatief benammen aan Den Bosch. Dat wil kanskus willen creëren, ook met hele grutte. Deze kopbal bijgelijks van Tom van Weert. Maar die treft geen doel en dus eindigt het de eerste helft tussen Den Bosch en Cambuur in 0-0 en is de technische staf van de Jouters net tevreden. Ja, ten eerste ging je de strijd niet aan. Het was heel apathisch allemaal. En ten tweede deed je ook niet waar de mogelijkheden lagen. En dan krijg je het lastig. En lastig houdt Cambuur het. In het begin van de tweede helft. Hier de stekbal op de voortrennende Benjamin van den Broek. Die kan voorzetten. Spits van Weert mist eerst nog. Krijgt dan een tweede kans in. Een prachtige redding van Marco Bizot. Hij is op een ijs geselecteerd van Jong Oranje. En hij houdt Cambuur hier Oranje. Zo bleef het 0-0 in de wedstrijd. Het werd wel een curieus moment weer voor de verzorger van Cambuur, Dirk Steensma. Hop, twee man die doeken daar richting de technische staf. De verzorger van Cambuur valt achterover. Hij oerlibbert het zonder skeer. Dat kan net zijn weer van de stoel. Die kan de prullenbak in. Dan vanuit de linkerkant, Maider Jochter, de voorzet van Jeffrey Vlug. De uitverdediging van Cambuur is heel matig en er zit Paco van Moorsel helemaal vrij om in te zitten. Hij rekt hem net in, echt lekker. Maar in dit geval is Marco Bizot, want die steert op de verkeerde voet, echt kansloos. Maar hier is het echt knullig uitverdediging van Cambuur. Maar Den Bosch profiteert via Paco van Moorsel. Als een wedstrijd vraagt dat je sneller, want wij hebben dat luxe hebben wij met Mark de Vries. Dat je die wat opportunistischer kan zoeken met lange ballen. Ja, dan moet je dat eerder gaan doen. En dat deden we eigenlijk pas naar rust, na de 1-0 achterstand. En dus is hier het opportunisme van Cambuur in beeld. De lange bal van Van der Laan op de terugkoppende Mark de Vries. Het vormlezen van Bob Schepers en het inzitten van Melvin de Leeuw. Het smiet nog geen succes op, maar de strijdwijze waard wat dreigender van Cambuur. Op een ijsje Van der Laan, die de lengte van Mark de Vries ziet. Hij kan terugkopje en dan is het Dissels, de invaller, die het vanuit een kansrijke naar een kansloze positie manoeuvreert. En dan is ook deze mogelijkheid voor Cambuur verdwenen. En zo lijkt het erop dat Cambuur in het tweede verlies van de competitie onrennen zal. Maar dan, dit tikje van Erik Bakker naar Vosselman en daar Sander van der Heijden. Hij kopt prachtig in en zet Cambuur in de blessuretijd nog op zijn hichten. Ja, deze was wel heel aardig. Ja. En ik vond ook wel dat hij technisch aardig uitgevoerd was. Moet ik eerlijk bekennen. Ja, ik ben niet een ster in kopper, dus dat is heel simpel. En hij kwam gewoon en ik scheet in mijn broek voor die keeper hoor. Want ik denk als die nou komt en die stomt die bal, dan gaat mijn kopper ook nog af. Maar die kwam niet en ik kon hem gewoon inkoppen. En toen op een gegeven moment zie je hem dalen en dan zie je hem achter de doellijn stuiten. En dan weet je genoeg. En ik vind mooi. Dus mogen we zeggen dat Cambuur een gestolen punt pakt bij Den Bosch? Klopt, hij ligt al in de bus. Dus. En die bus die riet waarom naar Ljout. Na een week wacht het de thuiswedstrijd in Fortuna Sittard.